Nou, goedemorgen. We maken weer eens een filmpje. Het is weer een tijdje geleden. We zijn vandaag in Schummert. In het Boerderijmuseum. Samen met Peter Soeren hebben we daar een prachtige locatie gevonden. Waar we gaan kunnen maken, waar we gaan kunnen laten zien. Op het gebied van glas en hout. We hebben een dag over de kop. De radio staat aan. We gaan eens even buiten kijken. Er staat ook nog van alles. Dit is houtsnijwerk voor een project. Zoom heel even in voor het project. Dat is het project. Dan draaien we even door. Heel mooi hier allemaal. Heel veel groen. En dan komen we bij Peter. Goedemorgen Wim. Goedemorgen Peter. Peter, het was een beetje onderbelicht. Ik denk dat we een beetje moeten draaien. Zal ik deze kant op staan, zo? Ja, Okay. ja. Nou gaan we even verder met het filmpje. We zijn samen naar binnen gegaan. Peter vertelt over het project ja, waar de centjes heen gaan, zeg maar, van de opbrengst van het hout allemaal. Ja. Vertel maar. Ja, het project is een project in India. Daar is een man die heeft een school opgericht, gesticht voor kinderen, met name arme kinderen die daar in de bergen wonen, en ook voor zeg maar de educatie van vrouwen. En via een collega meubelmaker zijn we met dat project in aanraking gekomen en hebben we eigenlijk besloten om vanuit Nederland dat project te gaan ondersteunen. En dat doen we dan door middel van het verkopen van spulletjes die we zelf maken. En ja, we hebben zelf een stichting opgericht, dat heet South Support. We zijn nog een site gemaakt, daar kan ik er nu nog niet op kijken. Maar de volgende keer kan ik die site ook aan je vertellen en dan kan je er eens op kijken. Maar we proberen dus die stichting in India te ondersteunen. Nou, dankjewel Peter. Peter, ik wil me nog bedanken dat ik samen met de GR mocht rijden. En ik hoop dat we een hele leuke gezellige dag krijgen. Ja, dat zit er wel in. Goedemorgen.